Ik zie ze niet, we zien ze niet. Jongens, muziek. Het zijn zwaluwen. En het is voor het 6e jaar. Die kwamen hier een keer binnenvliegen. Nou, en toen dachten ze van, hè, dat is iets te maken, van, hè, iets leuks. Nou, en toen zijn ze gaan bouwen. Eerst was het een heel klein piepklein nestje. En elk jaar een stukje erbij. Het wordt al een aardig burcht, vind ik zelf, hoor. Dus de vogels vliegen af en aan om te voeren? Ja, ja. En daar hebben ze het best druk mee, hoor. En naarmate ze groter worden, wordt er natuurlijk moet er meer in, hè? Ja. Dus de deuren moeten altijd open? Ja, ja, 's nachts ook. Ja, dat is natuurlijk niet handig om te zeggen. Nee. Want dan weet elke inbreker dus van, ha, dag en nacht staat de boel open daar. Maar het is wel zo. Zo, jongens, komen jullie allemaal gezellig bij me liggen? Oh, hebben jullie weer een bloemkool versierd? Och, heerlijk toch? Zo, ik zit hier heel veel zo, ja. En dan zitten de honden allemaal zo om me heen, ja. En dan vliegen die beestjes als... Kan ik tellen, hè? Hoeveel naar binnen komt en wat er weer uit gaat. Maar het is zo schattig, die geluiden ook. En zoals ze dan thuis komen. Weet je wat leuk is als ze uit Afrika komen? Dan gaan ze vliegen, een dansje in de lucht. En dan schieten ze naar binnen en naar buiten. Alleen maar erin en eruit. En dan joelen en gillen en doen. Zo van, daar zijn ze weer. Ja, we hebben het gered. En dan gaan ze op het nest, op het stokje zitten, van alle kanten bekijken of er nog iets herbouwd moet worden. Hè? Leuk raampje erbij of zo, weet je wel. Nieuw behangetje. Nieuw behangetje, ja. Ja. Nou, dat is zo schattig. Nou, en na een paar dagen dan gaat het eerste eitje, dat zie je dan. Dan blijft het vrouwtje wat langer op het nest. Nou, en dan laat het eitje liggen tot ze er 5 hebben. Maar we houden wel rekening met ze. Ja, en ze worden altijd weer als ze vallen gered. Ja, in een doosje gezet tot ze weer af en toe zijn ze een beetje dizzy. Hè, als je een beetje hard tegen het raam vliegt of ergens tegenaan bonkt. Bemoedigend woordje erbij. Oh ja, knuffeltje. Hè, heel voorzichtig. Een beetje op het kopje aaien zo. En dan zeggen dat het weer goed komt. Ja, en dan moet ze het mee doen. Nou, en dan buiten zo gaan staan. En dan... Ja, en dan vliegt het meestal weg met een tjilpje. Zo'n klein piepje en dan is het van, goh, we hebben het gered, want ze heeft ons niet opgegeten. Hè? Voor je het weet lig je in een pan. Ja. Ja, van dat soort dingen. En dat tjilpje, daar doet u het allemaal voor? Voor dat tjilpje, ja. Nee hoor, het is gewoon, dat zijn zulke schitterende... Nou, dan vind ik alle vogels mooi hoor. Ik vind het gewoon alle dieren. Hè? Maar ja, goed, ze hebben ons huis uitgekozen. Nou, dan moet je je toch verguld voelen. En wanneer gaan ze weg? September, oktober. Dan gaan ze weer naar Afrika. En dan zwaait u ze uit? Ja, met muziek erbij, weet je wel. En wensen we een goede reis en zo. En behouden terugkomst. Ja, al dat soort dingen. En in april gaan we weer zitten wachten. We zitten al heel vroeg buiten. En dan kijken, de lucht afkijken gewoon. Komen ze al. Goeie. Ja, mooi wel. Ik wil even filmen. Nou. Ik heb een kost. En daar is die en de cactus er al hierin. Nou, laat me zien dan. Dan moet je mee naar achterom rennen. En deze? Is dit ook heel niet mooi? Ja. Dat is zo mooi.
Wat vind je dan zo mooi aan een cactus? Ja, ik vind het zo mooi. Je lijkt wel een beetje het kapsel van een cactus. Ja, ja. Als je hier zo bezig bent, wat denk je dan aan? Nou, dat ik tevreden ben wat ik heb, dan ben je rijk. En dat komt alweer van Bob, man. Aha. Ja. Dus jij bent een gelovig man? Alles wat hier gebeurt, dat is in de maaltijd. Als het zaakje opkomt, gaat zandje eroverheen en het groeit en bloeit. Ja. Dat kan alleen God nooitje, maar dat leer je niet. Zo zit het. Nou, Ik steek er mooi op. ja, het is schitterend. Oh, hij eet niks, hè? Ja, hij het wel. Oh, Maar hij praat nooit weer om. Het is altijd heel rustig in de auto, mooi. oh je ook niks om. Nou ja, dit zijn de mugjes, die is jou weer wat knipt. En dat is dan mooi. Nou, dan heeft hij... Dus God maakt het en jou knipt het wat bij. Ja, is vrij, is nou. Dat is het leven van een vrijgezel. Je moet dezelfde dag indelen. Ja, ja. Jij hebt dus net een vrouw. Ik heb vroeger wel verkeer gehad, maar dat hoort niet. Vroeger wie het zo, en dat is nog wel heel mooi. Vroeger wie de koolrutjes. Wij hier maar 5 koolrutjes. Dus ik dacht, ik wil maar de boerendochter om. Hoeveel koolrutjes heb je? 5. Dat is mij te min. Ja? Ja. Zou ik doen dat? Ja, dat wie vroeger zo. Nou, dan sla je er dan een paar koolruutjes bij. Ja, maar nou is het heel mooi. Ah, ik ben tevreden met elkaar, ja, dan ben je rijk. Ja? Net maar deel, maar ik ben tevreden met elkaar. Maar ja, dat is ook wel jammer, want je ging misschien ik wel een gezin hebben om dan, of net? Ja, dat wie vroeger niet bij. Ja, nou zie je bij, ja, die, ja. Ik weet niet, dat het inschiet, daar weet ik niks van. Nee. Weet je het zo goed? Oh. Ja, zo weet wel goed, hè? Ja.